belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Rond de kerstdagen zijn op Curaçao zo'n 60 zogenaamde coronaboetes uitgedeeld door de politie. De boetes zijn uitgedeeld aan mensen die zich niet hielden aan de coronaregels. Daarbij gaat het om personen die na de avondklok nog op straat waren of winkeleigenaren die hun zaak te lang open hielden. Los van die boetes heeft de politie tijdens de kerstdagen 67 auto's gecontroleerd. Daarbij zijn 2 boetes uitgedeeld aan chauffeurs die niet over de juiste papieren beschikten. Volgens de politie heeft verreweg het grootste deel van de bevolking van Curaçao zich goed aan de coronaregels gehouden tijdens de kerst. Terugkijkend op de kerstperiode zijn er 3 dodelijke coronaslachtoffers gevallen. Dat meldt de Extra vandaag. De 3 patiënten overleden in de periode tussen 23 december en 27 december. In diezelfde periode hebben 138 mensen positief getest, 169 mensen zijn opgeknapt. Er liggen op dit moment nog 12 personen in het ziekenhuis. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. De politie heeft gisteravond 9 mannen aangehouden die illegaal op het eiland verblijven. Het gaat om 6 mannen die werden aangehouden bij Baia Beach. Bij hun aanhouding in een auto zeiden ze de hele dag te hebben gezwommen en er niet van op de hoogte te zijn dat er een avondklok geldt op Curaçao. 3 andere mannen werden op straat aangehouden. Alle personen hadden geen papieren bij zich waarmee ze zich konden identificeren. De politie heeft ze dan ook overgedragen aan de immigratiedienst. Binnen de douane op Curaçao is er veel onvrede over directe inmenging van een minister. Hij zou zich bemoeien met de wijze waarop de douane controles uitvoert op de vissersboten. Dat meldt de Extra vandaag. Volgens de krant is er in de afgelopen periode meerdere keren druk uitgeoefend door de minister om bepaalde eigenaren van vissersboten niet aan te pakken als ze zich niet aan de regels houden. De krant heeft met verschillende betrokkenen gesproken, maar die blijven anoniem in het artikel. Het laatste voorval deed zich voor tijdens de kerstperiode. Vissersboten mogen dan niet uitvaren, maar de minister wilde dat de douane toch toestemming gaf aan een bevriende visser om te kunnen varen. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. De Algemene Rekenkamer heeft 3 gevallen van onterecht vergeven subsidies onderzocht. Het gaat om 2 subsidies voor voetbalclubs, Centro Barber en Victory Boys en 1 voor de naschoolse opvang, FFA. De subsidies zijn gegeven op 6 oktober 2010 door de toenmalige ministerraad. Het gaat om een bedrag van meer dan 1 miljoen gulden. Volgens de Algemene Rekenkamer is in Barber een bedrag van bijna 3 ton kwijtgeraakt. Niemand weet wat er met de subsidie is gebeurd. De Algemene Rekenkamer benadrukt dat onderzocht moet worden waar het geld is gebleven en dat er alles aan moet worden gedaan dat het geld kan worden terugbetaald. Op tweede kerstdag moest een automobilist toekijken hoe zijn eigen auto volledig afbrandde. Dat gebeurde toen hij op de Caminda brievengat reed en in de gaten kreeg dat er rook van onder de motorkap kwam. Hij zette meteen de motor tot stilstand en is uitgestapt. De brandweer werd gebeld, maar toen deze kwam was het al veel te laat. De hele auto is uitgebrand. Er was sprake van spanning op de Curaçaose wateren tijdens de kerstdagen. Dat meldt de Extra vandaag. Op
de foto's is te zien dat er veel controles hebben plaatsgevonden van mensen die met hun boot het water op waren gegaan. Maar die controles vonden plaats in een sfeer van intimidatie en waren niet prettig, zo zeggen veel booteigenaren. Ze hopen dat het in de komende dagen rustiger wordt en dat er minder sprake is van intimiderend gedrag. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.